Welkom op je matje terug. Zet je benen op bekkensbreedte. Sluit eventjes je ogen. En voel hoe je erbij staat deze ochtend. Een beetje na, hoe staan je benen? Hoe staan je voeten? Hoe is je ruggengraat, je wervelkolom ten opzichte van je benen? Ben je meer ingedoken? Ben je wat meer lengte? Ben je meer op de linkerbeen en rechterbeen? Ga je gaan voelen dat je erbij staat. En observeer jezelf. Van die observatie gaan we zachtjes gaan zitten. Ons lichaam in beweging gaan brengen. En we gaan shaken. En je kan die beweging rapper of trager doen, afhankelijk van wat je leuk vindt. De bedoeling is wel dat je meer op de hielen komt te leunen en hielen wat meer in de mat schroeft. En dat je borstkas omhoog trekt, dat je wat lengte krijgt. En laat je kaken los. En laat alle spanning of vermoeidheid nog uit je lichaam komen door diep uit te ademen langs je mond. En laat de beweging maar komen vanuit je benen, vanuit je voeten. Vanuit de grond en je voeten. Langs je been, knieën, je leg je het slot. Naar je heupen, langs je wervelkolom omhoog. Als je omhoog bent, ook langs je nek, naar je hoofd, maar ook terug naar beneden, langs je schouders, naar je armen, naar je vingers, naar je polsen. Dan weer op de linkerbeen gaan staan en shaken. Dan gaan we naar rechts gaan. En terug in het midden komen. Maar weer op je hielen komen te leunen en je borstkas gaan optillen naar boven. En je hielen meer gaan schroeven in de mat en je knieën leg je uitslaan. Dan maak je de beweging intenser en iets sneller. En plooi je knieën nu. En kom in een voorwaartse buiging optrillend en mag je hielen iets breder zetten. En laat je maar trillen. Laat je handen op de grond bij je benen. Zodanig dat je bovenbenen en je onderbuik op elkaar komen. En leun nog meer op die hielen. En doe die kracht van die hielen terug heel je lichaam in beweging. Laat de trilling maar over heel je lichaam gaan en laat je hoofd maar hangen. We maken de beweging kleiner en zachter. Tot we stil komen te staan. Dan kan je ellebogen vasthouden. En goed in de hielen komen leunen. En je duwt je hielen in de grond. En je duwt je hielen naar buiten. Je schroef je hielen in de mat. En je trekt je tenen omhoog. En verleng je borstkas naar voren en doe je bekken naar achter naar boven. En adem. Aan de zijwaarts aan de knieën zet een elleboog laatst langs je been. Kom iets dieper terug. Breng je borstkas omhoog en met de kracht van je benen doe je zelf omhoog. In en uit. Doe je ademhaling naar beneden. Eén hand op de buik, één hand op de borstkas. Breng je borstkas omhoog. En adem vijf vingers onder je navel. Kom hier in de hielen terecht. Duw die hielen in de mat en schroef ze naar buiten. En trek je tenen naar je schenen toe op. En activeer je ademhaling. Rust diep in en uit. Vijf vingers onder de navel. En ondertussen verleng je ook je borstkas, je kruin. En je flanken. Activeer je keelslot en observeer jezelf. We gaan ons gewicht meer gaan verplaatsen op ons linkerbeen. We gaan ons rechterbeen naar achter gaan brengen. Je kan nog gaan steunen op je tenen. Breng onze armen omhoog en laat onze schouders vallen. En je ellebogen breng je naar binnen en je polsen naar buiten. Zet je borstkas omhoog, kruin omhoog, je schouders naar beneden. En nu duw je rechtervoet naar achter. Je tenen komen van de mat. En je schroef je rechterhiel naar buiten. Verleng je borstkas en je kruin. Ondertussen duw je ook je linkerhiel in de mat. Je linkerhiel duw je ook naar buiten. Dan kan je rechterarm een keer laten zakken. En gaan voelen in je rechterbilspier. Je rechterbilspier moet actief zijn. Is je rechterbilspier niet actief, trek die tenen nog meer naar je toe. Duw die hiel nog meer verder en draai die hiel naar buiten. Blijf al vijf vingers onder de navel. En observeer jezelf. Linkerknie is lichtjes uit slot, heel minim. Maak lengte in je borstkas.
Je armen komen naar beneden en je voet komt terug samen. Hand op de buik, hand op de borstkas. Verleng je borstkas de wieghielen in de mat en observeer jezelf terug. Schouders mogen laag zijn. Dan gaan die oefeningen wisselen van kant. Kom hier op je rechterbeen terecht. Doe je linkerbeen naar achter. Je kan op je teen gaan steunen. Doe je hiel naar beneden en je trekt je tenen omhoog. En armen gaan omhoog. Uit, schouders laat je vallen. Ellebogen komen naar binnen zoals je een blokje tegen zou willen duwen. En je polsen draai je naar buiten. Ellebogen nog meer naar binnen. Ellebogen naar boven. Doe actief in de armen. Tel je borstkas en je kruin omhoog. En blijf ademen. Vijf vingers onder je navel. Kom hier op je rechterhiel terecht. Linkerbeenkop van de mat. En je duwt je linkerhiel naar achter, trek je tenen uit toe en je draait je linkerhiel naar buiten toe. Naar je borstkas. Voel een opening in je lengte en je flanken en je borstkas. Linkerarm laat vallen en nu maak je stevig gaan duwen in je linkerbilspier. Is die niet actief, duw je hiel verder naar beneden, trek die tenen uit toe. Vooral die kleine tenen draai je hiel naar buiten. Ook je rechterbeen is heel actief in de mat. Die schroef je ook naar buiten. En we brengen allebei terug samen. Je hand op de buik, je hand op de borstkas. Stel je borstkas eraan omhoog. Schouder laten zakken. Leun in de hielen. En aantref vijf vingers onder je navel. Blijf ademen. We gaan een aantal oefeningen van gisteren terug doen. Dus voor mensen die moeilijk hebben op een krukje te zitten, kan je terug op een blokje te zitten, kan je terug op een krukje zitten. Dus als ik zeg van rechterbeen op het blokje, kan je terug het blokje je krukje op je rechterbeen doen, zodat je linkerbeen naar beneden is. De anderen nemen een blokje en gebruiken ook nog een keer twee blokjes ernaast of een kussen om je straks wat meer lengte te gaan krijgen in je borstkas. We gaan onze rechterbil op het blokje zetten. De rechterbeen in 90 graden voor je. Als je op je krukje zit, kan je hetzelfde doen. Je been zit dan voor. Dan kan je linker je been, je rechterbeen omhoog gaan tillen door je voet op het blokje te aanzetten. Dan kan je hetzelfde effect gaan krijgen. We gaan onze rechterheup of linkerheup naar voren gaan brengen. Je doet je linkervoet in de mat. Je kan met de kracht van je linkerbeen je linkerbekken naar voren duwen. Je rechterbekken duw je naar achter door de kracht van je rechtervoet van voor. Dus je rechtervoet, benen zitten 90 graden. En er zijn geen spanning en geen actie in onze schouders of in ons nek. De kracht zit in ons benen. En we blijven vijf vingers onder de navel ademen. Uitademhaling naar voren en naar achteren. Dan werken we met die linkerheup. Duw die tenen in, dan moet je heel naar achteren. Breng je linkerheup naar achter, naar voren en je rechterheup naar voren, naar achter. Beetje een torsje beweging. En we blijven nu met onze blokjes naar voren. We duwen onze linkerheup naar voren, onze rechterheup naar achter. En maak lengte je borstkas en je flank. En je kan wel leunen op een blokje. En als je geen blokje hebt, kan je wel leunen op je borst, op je voet. Of je kan kiezen om je handen omhoog te brengen. Doe je linkerbekken naar voren, rechterbekken naar achter. Als je kramp begint te voelen, is het oké. We steken dat je heup begint te werken. Wissel van kant. En je blokje voor je. En je linkerbil zit op het blokje. En je rechterbil ernaast. Benen 90 graden terug. Tenen naar je toe trekken. Been actief in de grond. Je rechterteen is in de mat. Je heel is omhoog. En ga terug, je rechterheup naar voren brengen en je linkerheup naar achteren. Je kan lichtje stabiliteit zoeken door je handen op een blokje te brengen of op je been. De bedoeling is dat je niet te veel kracht gebruikt, gewoon even balans zoekt. Maar we blijven ook lengte behouden in onze borstkas. Rechterheup naar voren, linkerheup naar achteren brengen. Op en uit, op een haling. Blijf naar voren. Blijf die been naar achter duwen. Heup naar voren brengen. Borstkas optillen. Schouders laag. En adem. Ga je handen omhoog brengen. Schouder laten vallen. Het zijn allemaal opties. Kijk voor jezelf wat jouw lichaam aan kan vandaag. Oké, armen naar beneden.
breng je been naar achter in de kathouding. En maak wat cirkels met je bekken. Wel op zoek naar terug wat stroming. En zet je knieën breder dan bekkensbreedte. Zoek wat er nodig is. Het kan soms zijn dat je naar de houding van de hond wilt. Of een spelende hond voor je bekken wat los te maken. Volg de impuls van je lichaam en volg wat er nodig is. Okay. We gaan op het blokje zitten met onze rechterbil. Ik zal het op die manier tonen. En nu kan je rechterbeen, linkerbeen gaan strekken. In je blokjes bij je. Hetzelfde als je op je stoeltje zit. Dan kan je ook je linkerbeen heel naar achter gaan brengen. En kijken dat je rechterbeen hoger kan brengen. Door je been op een blokje te aanbrengen. Afhankelijk van de flexibiliteit van je heup, ga je merken dat je been voorsteen dichter bij je op moet brengen. Oftewel dat je hem verder naar voren kan brengen. Blijf op het blokje van je rechterbeen doen. En je draai je bil, je linkerbilspier, je heup heel naar voren. Duw die linkerteen in de mat, die heel naar boven. En je kan kiezen om op blokjes te leunen. En blijf goed aan, vijf vingers onder de navel. Trek die tenen uit, duw die heel in de mat en duw die knie, je rechterknie naar beneden. Door de kracht van de rechterknie naar beneden ga je rechterheup naar achter gaan. Linkertenen in de mat en duw je linkerheup naar voren. En je kan gaan leunen, terwijl kan je handen dieper zetten en verder naar beneden komen. We gaan kleine torsies maken. In welke hoogte dat je ook bent, ook waar dat je been zit. Ook als je op een krukje zit, kom je ook meer naar voren geleund. En we gaan torsies maken. Dus je rechterbekken duwen naar achter, linkerbekken naar voren, in, uit, terug naar achter, uit, naar rechts. En observeer en voel jezelf. Voel je rechterheup, voel je linkerheup. Leun terug op blokjes of op je benen en breng je borstkas omhoog. Nu heel uitdaging is hier van, breng je armen omhoog, verleng je borstkas. Duw echt goed op die rechterbeen en op je linkerbeen. Verleng je borstkas, schouders laag. En haal hem vijf vingers onder de navel. Leg die tenen van je rechterbeen goed naar je toe, naar je scheen. Handen terug op de grond. Breng je knie naar achteren. Kom in de houding van de krat, maak wat cirkels. Of ga terug naar een spelende hond. Gaan kijken hoe je terug verlenging, hoe dat er nodig is om je heupen wat los te maken. Volg de impuls van je lichaam. Volg wat je lichaam wil doen om terug wat in beweging te brengen. En we wisselen van kant. Zetten ons linkerbil op ons blokje. Been in 90 graden of meer naar je toe. Afhankelijk van de flexibiliteit van je heup. Dus kies zelf een optie wat er voor jou haalbaar is. Trek altijd die tenen goed naar je toe. Op die manier ga je knie gaan beschermen. Je been van achteren kan je gaan strekken. Als het lukt. Teen in de mat, giel omhoog. Doe je giel weg. Je teen ook in de mat brengen. Breng een torsie. Uitademhaling ga je linkerbeen naar achter brengen. Rechterheup naar voren. De torsie samen maken. Je kan gaan kiezen ook om je armen verder te zetten en dieper te komen. Kijk wat er voor jou haalbaar is. Voel kracht in die linkerheup. Doe kracht in die rechterbeen. Komt er iets hoger, je kan dit doen terug met je blokjes. Of zonder blokjes. Armen omhoog, schouder laten vallen. Kracht in je benen. Doe je linkerbeen in je mat. Trek die tenen uit toe. Doe je rechterbeen naar achteren. En adem vijf vingers onder de navel.
Zet je armen terug op de grond. Breng je benen naar achteren. En kijk terug wat je nodig hebt. Eventueel terug de speel op de grond. Of gewoon cirkeltjes draaien en op je stoeltje zit. Maar breng er beweging in. Laat het er stromen. En observeer jezelf ondertussen. Wat is er gebeurd in mijn heupen? Je mag nu op je matje komen liggen, ook de mensen op je stoel. En eventjes neerleggen. Eén hand op de buik, één hand op de borstkas. Je knieën mogen nog omhoog zijn. En we gaan dan de aandacht naar ons bekken. We gaan kijken wat er is gebeurd. We gaan luisteren, we gaan observeren. Adem in je bekken. En voel wat deze oefening met je bekken heeft gedaan, met je heupen. Oké. We brengen ons rechterbeen boven ons linkerbeen. En hier een oefening nog met opties. Zo blijf je hier en doe je linkerbeen naar achter je knie, doe je echt ver weg. En je duwt je rechter hier in de mat, die duw je kracht in de mat. En je linker knie duw je naar achter. En je linker tenen is in flexie, trek je heel sterk naar je scheen toe. En je duwt. Zitten gemakkelijk is, neem je benen vast. Steek je arm tussen je benen. Hak achter je rechterbeen toe. Tenen zijn in flex van je linkervoet, ook van je rechtervoet. En je trekt je been naar je toe en ondertussen duw je met je linkerbeen je been terug en je linkerknie naar achteren. En adem 5 vingers onder de navel. Trek krachten naar je toe. De rechterbeen duwt ook terug en je linkerknie duwt ook naar achteren. Het werkt voor jou. Oké, en we laten los. En wissel van kant. Kies je optie, oftewel blijf je hier al. En hier gaan werken met je knie weg te duwen, tenen naar je scheenbeen te gaan brengen. Als je voelt dat dit oké is, stel dan je linker tenen omhoog, je heel krachtig in de mat, dit is ook al goed. Je linker heel in de mat gaan duwen, rechterknie wegbrengen. Geef adem, 5 vingers onder de navel, geen spanning in de nek of schouders. Als dit oké is, kan je been opheffen, de hand ertussen doen. En kracht aan je been uit te trekken. En je rechterknie naar achter brengen. Tenenflex van beide voeten. En observeer. Voel die rechterhip warm worden. En echt goed werken nu die rechterknie naar achteren. Weg van je. Tenen blijven flex. En laat los. Zet de benen terug op de grond, knieën omhoog. Eén hand op de buik, één hand op de borstkas. En observeer terug. Voel wat er gebeurt in je heupen. We gaan over aan naar de laatste oefening. Dan heb je babyoefening. Een van mijn favorieten, toch? Eentje dat ik... als ik die vroeger deed, moest ik altijd ongelooflijk veel lachen. Dus dat is echt... heel veel spanning had in mijn benen. Heb je baby, is eigenlijk benen omhoog, plooi je knieën toe. En het kan zijn, omdat we misschien wat minder opgewarmd zijn, dat dat minder gaat lukken. Hè? Maar onze knieën is de bedoeling dat we knieën naast ons lichaam brengen. Dus je plooi je benen en je kan zijn dat je hier gaat trekken, of je knieën naar je lichaam toe te brengen. Het kan ook wel zijn dat je benen maar hier zit. Dan ga kijken wat lukt. Breng die knieën dichter bij je. Strek die benen omhoog, trek die tenen naartoe. En als het lukt, kan je je tenen vastpakken. Je hielen blijven omhoog duwen, benen zijn open. En je brengt je knieën naar de mat. En je doet je hielen weg naar je toe. En je tenen ook blijven aan je vingers haken. En je trekt je tenen naar je toe, je benen. Maar je hielen duwen omhoog. Als het mogelijk is, zijn allemaal opties dat ik geef. Kijk wat er kan. Kan je aan de zijkant vast aanpakken.
En alle vijf vingers in de onder je adem, onder je navel. Dan die knieën gaan echt naar de mat toe. En je hielen duwen omhoog, tenen zijn flex. En adem heel stevig. Vijf vingers onder je navel. Observeer wat er gebeurt in je bekken. Breng echt krachtig die knieën naar de mat toe. Duw je stuit weg. Blijf lengte houden in je borstkas. Schroef die hielen ook een stukje naar buiten terecht. En dan zet de glimlach op. Niet van de ruimte die je kan creëren in je bekken. En laat heel zachtjes terug los. Heel gecontroleerd. Zet je benen terug op de mat. Eén hand op de buik, één hand op de borstkas. Dan kun je de benen in de ruitenwisserbeweging laten vallen. Kom met je benen in de Savasana-positie. Dus zijn benen zijn op 45 graden. En knieën vallen naar buiten en je voeten vallen ook naar buiten. Leg één hand op de buik en één hand op de borstkas. En dan hadden we nog steeds 5 vingers onder de navel. Stevig in en uit. En andere buik gaat omhoog, uit. Andere buik gaat naar binnen. Observeer jezelf in deze ademhaling. Laat eens op je nek, op je hals, op je schouders zit de spanning in. Laat de spanning los. Ga mijn aandacht naar je bekken, naar je heupen. Observeer. Zijn ze in balans, zijn ze in disbalans? Is er warmte, koude stroming? Voel gewoon. Observeer het effect van de yoga-houding. Alles is in orde, alles is oké. Observeer jezelf met mildheid. Kijk eens na hoe je met je ademhaling nog meer ruimte kan creëren in je lichaam. Waar kan ik nog loslaten? Maak er een stelletjes beweging in je tenen en in je vingers. En wrijf over je buik. Je borstkas. Je flanken. Maak jezelf een beetje wakker. Draai op de linker of je rechterkant. En duw jezelf rechts. Kom maar hier zitten, op een krukje of op een bankje. Handen in namaste, houding voor je borstkas en tel je borstkas omhoog. En je kruin nog eventjes. Adem nog een paar keer, 5 vingers onder de navel. Open zachtjes je oren. En namaste.